Waar het om riesvelden denkt waarschijnlijk aan China en India. In de grijden van Veenwouden leidt er likwijls ook een mini-veldje. Studenten van Ares in Ljouwert hebben 6 riessoorten zitten om te zien hoe die het waanzonen in de wierte veen grijden. Een jaar later steken bij Veenwouden de eerste ieren boppen de groen uit. Dit zijn eigenlijk de mooiste paaltjes. Deze zijn mooi uitgegroeid eigenlijk. 4 van de plantenriessoorten komen uit China, het gebieden dat het in de winter vriest. De orensoort komt uit Noord-Italië. Het is bijzonder dat de ries in een relatief koude zomer groeien koeien. Als de proef slaagt, is er al 1 alternatief in de zoektocht naar nieuwe gewaaksen in het veengrijdengebied. In het Broersplak, het gebied dat de riesproef dienen wordt, waren jeder ekkelproeven dien. Bigeliks met voorbouwd als isolatiemateriaal. Elke keer wordt nagegaan of er voor bedrijven wat te vertjenjen valt. Ozinga hoopt dat de riesproef oren bedrijven aantruinet om echt te experimenteren met het verbouwen van wierte gewaaksen.